Nou, inderdaad, juist de morgen mij al zon hier een berichtje van een collega bij de Kluiters. Die zei van, ik ben ziek, het lukt me echt net. Nou, toen dacht ik wel even van, oh, wat doe ik nou? Dus voor de vervangerspool bellen en jongen binder mensen wat beschikbaar. Ian Twa, die wie een echt net in steert om te komen. En toen ben ik maar zo gauw mogelijk naar school te gaan en toch het onderwijs van, oh, misschien ook die collega nog proberen keer of die. En dat is gelukkig slagen, maar oors dan hier ik inderdaad de BMW en Hooster sturen moeten. Na losse 6 dagen werk je matte invalleerkrachten een vast contract krijgen nevens de wet werk en zekerheid. Krijgen ze dat net, dan moeten ze er een jaar uit. Daarom doet de PCBO nou een oproep aan orders. Wij hebben toch van om die list toch maar wat groter te krijgen en wat meer mogelijkheden te hebben. Misschien zijn er ouders die ooit een opleiding volgen, die bevoegd zijn om voor de klas te staan. Zodat we een beroep doen kunnen op dat moment op die mensen om ons te helpen. Juf Jannie is aan invalkracht. Al een skoft werkt ze alleen op oproepbasis. Maar door de nieuwe wet zei ze gewoon tegen Ekor is nee in een klus. Het hing het er heel bot van af van is het van I&D of is het van een langere periode. Want ja, ze zitten met die 6 keer regel. Nou ja, als 6 dagen invals, maar is er gewoon een jaar uit. En dat wil we natuurlijk net. Dus het komt wel nou voor dat Jonas zeggen voor I&D doe ik het net. Klopt, dat komt zeker voor. En ik ben net de eerste, weet ik, van collega's. Ik Ipenbierenskwallen zitten betieren bij de hand in het hier. Wils die net onder die wet vallen, had ze dogsverlet van meer invalkrachten. Ali Rinks van de stichting Ipenbierenskwallen had daarom actie ondernomen. Nou ja, er kwam een berichtje binnen onze directiebestand dat er invallers zacht waren. En toen zei ik, nou dan maken we maar eens even een berichtje op Facebook plaatsen. Dus dat had ik dien. En tot mijn grote verbazing wie dat al, je wordt al 40.000 keer bezongen. Maar een hele grote reacties. Dus er blikken wel mensen te wijzen. Alleen ze zitten net in ons bestand.